In deze video laat ik zien hoe je je bestaande e-mailadres instelt in het mailprogramma Apple Mail. Zodra je Apple Mail geopend hebt, klik je linksbovenin op Mail en daarna op Voorkeuren. Je krijgt dit scherm te zien en klikt op het tweede tabblad Accounts. Hier klik je onderaan op het plusteken om een account toe te voegen. Kies hier voor Ander mailaccount. En klik op Ga door. Hier vul je het e-mailadres in wat je wilt instellen en het wachtwoord wat je daarbij ingesteld hebt. Klik op Login. Je zult hier standaard een foutmelding krijgen omdat nog niet alle gegevens compleet waren. Kopieer je e-mailadres en plak deze bij gebruikersnaam. Het type account moet op IMAP staan. In dit geval staat dit al goed. Bij server inkomende e-mail en server uitgaande e-mail vul je mail.mijndomein.nl in. Als je ziet, zoals nu, dat de gebruikersnaam weer verdwijnt, vul deze dan opnieuw in. Klik op Login. Als alle gegevens juist zijn, dan krijg je het volgende scherm te zien. Hier kun je kiezen of je zowel notities als mail wilt gebruiken met dit account. Ik kies enkel voor mail. Klik daarna op Gereed. Het mailadres is nu ingesteld. Echter, Apple Mail stelt niet altijd de compleet juiste instelling in. Daarom gaan we deze nog even controleren. Klik op het account wat je net hebt ingesteld en ga daarna naar serverinstellingen. Hier zie je de server inkomende e-mailinstellingen met je gebruikersnaam, wachtwoord en hostnaam die we net hebben ingevuld. Vink hier Beheer verbindingsinstelling automatisch uit. Je krijgt nu meer instellingen te zien. De poort staat op 143 en dit moet 993 zijn. Pas dit aan als het nog niet op 993 staat. Gebruik TLS SSL moet aangevinkt zijn en de identiteitscontrole moet op wachtwoord staan. Dan gaan we naar de server uitgaande e-mail. Gebruikersnaam en wachtwoord en hostnaam staan reeds goed ingevuld. En ook hier vink je beheerverbindingsinstellingen automatisch uit. De poort staat in dit geval goed op 587. Gebruik TLS SSL moet aangevinkt staan en identiteitscontrole op wachtwoord. Alle instellingen zijn nu in orde. Klik op Bewaar. Je account staat nu ingesteld in Apple Mail.